Leuk dat je kijkt naar deze Table Talk over microplastics en hoe we ze kunnen voorkomen. Vandaag gaan we het hebben over microplastics en verpakking. Goeiedag, mijn naam is Tim Bulters en ik werk voor TNO. We staan hier bij Haval, Circulair in Gemert. Hartstikke leuk dat we hier kunnen zijn voor een gesprek over microplastics. En naast me staat Roger Loop. Roger, kan je iets over jezelf vertellen? Ja, ik ben directeur van NRK Verpakkingen. Dat is de branchevereniging in Nederland voor de producenten van en handelaren in kunststofverpakkingen. Nou, welkom. Wij kunnen niet zonder verpakkingen, wat mij betreft. En plastics hebben daar een belangrijke rol in. En nu hebben die plastics ook negatieve impact. Ze kunnen namelijk microplastics vormen. Maar dat gebeurt vooral als mensen ze verkeerd weggooien. Daar kunnen we een heleboel van voorkomen. En we hebben hier op tafel een heleboel oplossingen bedacht om dat te doen. En ik vroeg me af, kan jij iets vertellen over wat de industrie doet om die microplastics te voorkomen? Een heleboel. Microplastics is een onderdeel van de verduurzaming van de kunststofverpakking. En wij beginnen bij de verduurzaming met refuse en reduce. Dus weiger een verpakking waar die niet nodig is. En als je verpakking maakt, gebruik dan zo min mogelijk materiaal. Die beoordeling moet wel altijd gebeuren vanuit functionaliteit. Wat wil je verpakken en wat heb je daarvoor nodig? En dan kies je het beste materiaal en dat kan heel vaak plastic zijn. Wat voorkomen moet worden is dat je het omgekeerde gaat doen. Dat je eerst zegt ik wil geen plastic en dan een oplossing zoekt. Want dan is de kans groot dat je niet de meest duurzame verpakking vindt en dat de impact op het milieu groter is. Ja, juist. Dus je kunt een alternatief kiezen, zoals papier of glas, wat een hogere CO2-uitstoot kan hebben en daarmee een negatieve milieu-impact. Hè? Dat klopt. Dus je moet kijken naar het totaal. En microplastics is een groot probleem, maar ook niet het enige. En als je microplastics vervangt door hogere CO2-uitstoot of anderszins, dan denk ik ook niet dat dat de oplossing is. Ja, en ik noemde eerder, hè, de consument heeft daar een rol in. Die gooit soms die verpakkingen verkeerd weg, die plastic verpakkingen. Dan kunnen er microplastics komen in de bodem. Kan je iets vertellen over wat de NRK doet of wat de industrie doet om dit te voorkomen? Ja, belangrijk is dat je inderdaad niet de volle verantwoordelijkheid bij de consument legt. Het bedrijfsleven en de overheid hebben ook een heel belangrijke rol. En dat is goede communicatie, zodat die consument weet wat hij moet doen. En natuurlijk ook het mogelijk maken dat hij dat kan doen. En dat mogelijk maken zit hem voor een deel in de infrastructuur, de omgeving. Maar zit hem ook in het productontwerp. Ik kijk ook even naar de tafellegger waar onze oplossingen op staan. Daar staat ook regulation, een rol voor de overheid. We hebben net het statiegeldsysteem uitgebreid. En dat draagt ook bij hè, aan die vermindering. Wat doet het bedrijfsleven dan bijvoorbeeld nog meer? Ja, het bedrijfsleven zet heel sterk in op design for circularity. Dus ontwerp het zo dat het ook circulair kan zijn. En dat heeft te maken met de vorm en met het materiaal. En dat betekent dat als het in het afval komt, dat het goed te scheiden is bij een sorteerinstallatie bij de recycler, zodat de materialen op de goede plek komen. En dat houdt ook in dat er steeds meer naar monomaterialen wordt toegewerkt. Materialen die gewoon goed te recyclen zijn en ook indien mogelijk ook weer in een closed loop terug kunnen komen voor de toepassing waarvoor ze zijn ingezet. Zo kun je ook in de keuze van materiaal invloed hebben op de microplasticsvorming. Zo heeft TNO de Microplastics Index ontwikkeld. De groene balkjes geven aan wat de kans is dat een bepaald plastic microplastics vormt. Helemaal links zie je bijvoorbeeld HDPE, daar maken we shampooflessen van. Die heeft een vrij lage microplastics index. En als je dus HDPE kiest, dan kies je een polymeer, een plastic, wat een lagere microplastics index heeft en daarmee minder microplastics vormt. Roger, wat doet de industrie eigenlijk aan productontwerp? Naast dat design for circularity moet er eigenlijk ook gewerkt worden aan een soort systeemverandering. Er moet veel meer gekeken worden naar hergebruik. Nou, we zien hier een verpakking, makkelijk te openen, ook weer makkelijk te sluiten. En dat betekent dat als iets hergebruikt wordt, dat het veel later in de afvalfase komt. En dan zeg ik er wel bij dat moet natuurlijk qua recycleerbaarheid aan dezelfde eisen voldoen als een verpakking voor eenmalig gebruik. Maar als een verpakking vaker gebruikt kan worden of een bepaald gebruiksvoorwerp, komt het veel later in de afvalfase terecht. En dus is de kans op microplastics veel kleiner. Want dat is wel belangrijk om je te realiseren. Verpakkingen leiden zelden of althans marginaal tot microplastics bij het gebruik. Het is echt de afvalfase waar het in het milieu komt en kan vervallen
waar het een risico oplevert. En dat moeten we voorkomen. Ja, je noemde net ook recycling. We hebben in verschillende onderzoeken gezien dat er ook verliezen kunnen plaatsvinden in recyclingfaciliteiten. Het begint daarbij bij het onderzoeken van de beste juiste scheidings- en recyclingtechnologieën. Er moet dan wel meten waar de verliezen plaatsvinden en daar is TNO druk mee bezig. Wat doet NRK eigenlijk op het gebied van recycling? Voor ons is het uitgangspunt mechanisch waar het kan, chemisch waar het moet. Maar wil je mechanische recycling een succes laten zijn, dan moet je heel goed kijken aan de voorkant van het proces. Dan moet de inzameling, de scheiding en de sortering moet optimaal zijn. En dat betekent dus, daar speelt ook het productontwerp weer een rol. Waardoor het in dat proces ook snel op de goede plaats terechtkomt. Maar dat is bijvoorbeeld ook een zaak van de overheid om die processen goed te laten lopen. Waardoor je een hele goede recycling krijgt bij de recyclers. Met uiteindelijk goede grondstoffen tot gevolg die weer ingezet kunnen worden. Veel minder afval, minder microplastic. Helemaal mee eens. Ik wil je voor nu hartelijk bedanken voor dit gesprek. Graag gedaan. En jullie hartelijk dank voor het kijken. We hebben een mooie website gemaakt, daarop vind je veel meer informatie over dit onderwerp. Ga lekker kijken en voor nu tot de volgende keer.